Het is de wieke van het Jild. En deze wieke stiet Bedwing de Bling centraal. Staatssecretaris van Financiën, Aukje de Vries, kwam deel op CBS de Regenboog in Dokkum. De band van de basisscholen wie enthousiast. En binnen ik al wat bekend met het sparjen van Jild. Als ik dan bijvoorbeeld geld krijg, wat ga ik van dat geld kopen? Of ik moet sparen of kan ik dit gelijk uitgeven? Ik spaar soms wel, maar net altijd. Soms dan jou ik uit, dan ga ik mijn vriendin naar de stad en dan jou ik het wel weer uit om leuke dingen zo. Ik spaar eigenlijk al heel lang sinds, maar en ik weet best wel veel van Jild. Aukje de Vries kwam deel om Ben meer in de kunde komen te litten met Jild. En de verleidingen hiervan. Ik denk dat het wichtig is dat jonge Ben en ik leren hoe ze met Jild omgaan moeten. Bijvoorbeeld van, ja, er ben ik een heel soort verleidingen in de reclames bijvoorbeeld. Maar ik keep eens volle meer lietsdinkjes of sparrest ik voor een groter ding wat ik graag hebben. En dat is wel wichtig om dat op jonge leeftijd te leren, zodat ik later beter met Jild omgaan kist. Tijdens de les waren de band uit groep Zoon goed aan het tinken zet. We moesten vragen en dan moesten we op antwoorden. Bijvoorbeeld spaar je hem en zulke soort vragen. Nou, hoe stilt moest u Jan en wanneer het beste is, dat is net moest worden omkocht en zo. En die verleidingen staan deze week centraal. Dit keer wie het eigenlijk wel hoe ga je met verleidingen om. Ben je een heel soort dingen natuurlijk op internet, in games. En dan was ze eigenlijk verleid om toch Jild uit te gaan. En ja, daar was ze bewust van mij dat ze daar nooit denken moeten. En misschien ik eventjes op dat moment net waan. Wie ik een aantal die zei van ja, ik moet minder de stad ingaan, want ik heb minder verleid om dingen te keerpje. Ja, ik denk dat het wel wichtige lessen binnen voor de toekomst.